In de bus of trein reis je met een moelkapje of in die eigen bolide naar het werk. Een soort mensen weet het wel. En dat is de Shen op de merk van de tweedehands auto's. Bij een soort dealers is er een run op de occasions. Maar hij dat ooit toch? Dat staat eigenlijk in zo. Ik kan echt merken dat het gewoon enorm volle vraag is. En oors hebben wij altijd wel honderden auto's of jarrie. Maar als je nou echt ver slinken. Nou ja, voordat we een evenkeepje willen we natuurlijk aanbod creëren. En dan proberen we er alle mensen in Friesland of uit heel Nederland een auto aan te bieden. Dat wij daar een goed bod voor de waan kennen. Ja, dit is het beeldscherm van de Zoe. Zit bovenin de navigatie. Hier kun je dan muziek installeren. Dus dan is die een radiobeeldscherm. Wie jerk van mensen dat ze eigenlijk net bij mij het openbaar vervoer willen. Dus dan leren we zelf een auto gaan willen. En dus mensen willen toch hun eigen vrijheid waarschijnlijk wel. Dus wie show meer vraag naar jong gebruikte auto's. En wie show ik volle meer vraag naar bijvoorbeeld private lease auto's. Gewoon deze voet net broeken, voet op een rem. En met al die vraag naar occasions zou je denken dat de prijzen omheen gaan zullen. Maar even de verkeerders verhoren die net. De inruilprijzen gaan wel omhoog, maar wij kennen net meisje. Je hebt mijn oude telex waarste meisje. Je kent net zitten van we gaan die prijzen huizenhoog meisje. Want er staat er vol op het spel voor u van de relatie met de klant. Dus je moet wel een eerlijke prijs hanteren. Dus eigenlijk is het wel zo dat voor u de inkoopprijs hoger wordt, alleen de verkoopprijs bloedgelijk.